De dramatische vliegramp in Oekraïne blijft de hele wereld beroeren. Ondertussen liep het aantal omgekomen Nederlands-Limburgse slachtoffers op tot 11. Nabestaanden van slachtoffers maken zich ook boos over hoe er wordt omgegaan met de lichamen van de slachtoffers. Harry Wagemans uit Sittard-Geleen was een van de vele slachtoffers van de vlucht MH17. Inwoners kunnen sinds vandaag terecht op de markt in Sittard om een boodschap achter te laten in het rouwregister. Alle steden en gemeenten die rechtstreeks geconfronteerd werden met de dramatische vliegtuigramp openden een rouwregister. Ook in de gemeente Roerdalen wordt er gerouwd voor een koppel uit deelgemeente Melek. Vandaag raakte ook bekend dat er minstens 11 slachtoffers afkomstig zijn uit Nederlands-Limburg. Gisteren ging het nog om 9 personen. Ondertussen zwelt ook de kritiek aan bij de nabestaanden over de manier waarop de slachtoffers behandeld worden. Zo worden hun lichamen van de ene plaats naar de andere gebracht. Familie en vrienden tasten daardoor in het duister als het gaat over een mogelijke repatriëring. Hier en daar krijgen ze ook berichten te horen dat persoonlijke bezittingen van de slachtoffers gestolen zijn. Alsof het verlies nog niet erg genoeg is, worden ze elke dag geconfronteerd met de schrijnende gang van zaken ter plaatse in Oekraïne.